Vertrekkende en aankomende vliegtuigen. Al een eeuw gaat het zo op Schiphol. En al een kwart eeuw zorgt Guus Ottenhof dat vliegtuigen zo snel mogelijk weer de lucht in kunnen. Alles komt voor. Okay. Ja, 42 koffers nu plus een stuk of 5 prio in één. Dat soort. Hij ziet de luchthaven in 25 jaar voor zijn ogen veranderen. Nou, kijk om je heen. Kijk in de rondte. Alles wat je nu ziet, was er toen nog niet. Daar graasden nog koeien in de groeide graan. Schiphol is een economisch succesverhaal, maar hoe lang nog? Vanwege de overlast zitten er grenzen aan de groei. En de functie van Schiphol als knooppunt in het vliegverkeer, als hub, staat onder druk. De hubfunctie van Schiphol wordt rechtstreeks aangevallen op dit moment. En als je niet oppast, raak je een stuk hubverkeer kwijt aan Dubai, Abu Dhabi, Istanbul enzovoort enzovoort. Nou, daar kan je natuurlijk maar één antwoord op geven. En dat is die succesaanpak die we in het verleden hebben gehad, weer in een nieuw jasje weer te steken. En die weer te gaan invullen om antwoord te geven op die concurrentie die ons wordt aangedaan. Mijn zorg zit waar vroeger de nadruk op de economie heeft gelegen. Dat in de toekomst de nadruk op het milieu wordt gelegd. En onvoldoende afgewogen wordt. Wat dan de nadelige effecten zijn voor de ondersteuning van de commerciële luchtvaart voor de BV Nederland. Pieter Bouw leidt in de jaren 90 zes jaar de KLM. In diezelfde periode is Hans Smits president-directeur van Schiphol. De twee werken destijds nauw samen. Die samenwerking leidt ertoe dat Schiphol in de jaren 90 een ongekende groei doormaakt. Wij zagen elkaar minstens één keer per maand. En we gingen, ik meen ongeveer één keer in 3 maanden, 1 keer in 4 maanden met elkaar eten. En ik moet u eerlijk zeggen, niet altijd was het nodig, maar het was gewoon gezellig. Af en toe dan kwam je eens een avondje bij elkaar en dan besprak je de situatie. En daarnaast had je toch heel veel overleg. En aan tafel zaten dan alle belangrijke partijen die betrokken waren bij de toekomst van Schiphol. En ja, dat was kenmerkend voor die tijd. Het is uit welbegrepen gezamenlijk belang, maar ook uit welbegrepen eigen belang, dat we eigenlijk altijd naar een oplossing toe werken. En die oplossing was bijna altijd gerelateerd aan wat is goed voor de BV Nederland. De hechte samenwerking tussen de Rijksoverheid, de Nationale Luchtvaartmaatschappij en Schiphol leidt tot meerdere successen. Zo lukt het Nederland als eerste om een onbelemmerde toegang tot de Amerikaanse markt te krijgen. Het wordt algemeen in de luchtvaartwereld gezien als een droomakkoord. En we zijn er heel trots op dat Nederland met een goed stukje koopmansgeest als eerste zo'n akkoord heeft binnengehaald. Dus zoals u weet waren wij de eerste die de open schuizen overeenkomst hadden met de VS. En de eerste die het alliantieconcept ontwikkeld en geïmplementeerd hebben met Northwest Airlines. En dat heeft in een hele belangrijke mate bijgedragen tot de versterking van de positie van Schiphol. Hou nog even 2 tellen open, we missen er nog 3 met bagage. De groei van begin jaren 90 is ongekend geweest. En ik denk niet dat die zich ooit nog in de historie zal herhalen. Toen was het succes van Schiphol afhankelijk van het succes van de KLM. En omgekeerd. Dat besef is volgens Bouw verdwenen. Waar men daarvoor KLM altijd als een ondersteunende partij heeft gezien. Het is onze grootste klant. Daar moeten we goed voor zorgen. En moeten zorgen dat die kan blijven groeien. Werd het accent verlegd, KLM is toch wel een hele grote klant. En misschien zijn wij er wel al te veel afhankelijk van. Dat is een nuance in de positionering, in de opstelling van de mensen. Maar mijn oordeel een hele wezenlijke invloed geweest. De oud-topmannen roemen de betrokkenheid vanuit Den Haag in die jaren. De premier komt niet alleen een nieuwe aankomst- en vertrekhal openen. Ook achter de schermen voert Den Haag de regie. Smits, momenteel commissaris bij KLM, mist die betrokkenheid nu. Er ontstaat misschien ook wel een beetje zelfgenoegzaamheid. Het gaat zo geweldig.
partijen gaan een beetje toch zich terugtrekken op hun eigen honk, eigen belangen. En voordat je het weet krijg je wrijvingen, krijg je conflictjes enzovoort enzovoort. Ja, en valt de zaak langzaam maar zeker uiteen. En dat is helaas gebeurd. Is die groei wel wenselijk? Hij is wenselijk omdat de markt het vraagt. Twee, je positie, je concurrentiepositie en je vestigingsklimaat, je investeringsklimaat kan handhaven. Maar het moet wel binnen strenge milieurandvoorwaarden gebeuren, want anders ben je verkeerd bezig. En als dat kan, en ik ben ervan overtuigd dat dat kan, dan vind ik groei meer dan aanvaardbaar. Sterker nog, dan vind ik het wenselijk voor de Nederlandse economie, voor ons welzijn.